Welkom op de Benefit Eat Net zo'n concert. Laat je horen voor jullie host vanavond. Benefit concert van Net zo'n. Wij zijn de hosts vanavond. Ik ben Mahmoud. We hebben heel veel op de planning staan voor jullie. Gaan we de avond officieel laten openen door Hamza Hassan Hanolato. Dus even een applaus, dames en heren. And now, ladies and gentlemen. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaan observeren dat kan in te joko, jeet te gaan te gilia, o hal uno in te kurida. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال دمانتين وايد السلامية مرتي شرفته وملاك الدنيا كلا يمد سيدا سفيرك تركاي وأنا أبي أدوم هالعلينا إنه إماتك كيسة ونقص وشرفي أبي أدوم هالعلينا إنه نحبناها كلا الدول كلا يمد ضلالك إنه صاحب كنهاي وحوي أيقونوا هم هالعلينا إنه ummadda Soomaaliyeed dhammaan inta ka soo qayb gashay ayaguna waan u mahadcelinaynaa soo dhawaadaan idin leenahay xafladan caawa waxaa suurtageliyay dhalinyaro Soomaaliyeed oo u gubatay qalbigoodii aad iyo aad uga xumaaday uga tiiraanyooday dhibaatada abaaraha ummadda Soomaaliyeed dilooday oo barakaca ku sameeyay ilaa ay jihadii ka soo horjeeday inay u cararaan ay noqotay taas ayaa suurtagelisay caawa isu imaatinkeena waxaan idiin sheegayaa inay laba qodob ay ku saabsan tahay arrinta isu imaatinkeena caawa ama xafladan qodob waxa weeye u dabaaldega ciidul fitra oo ramadaankii markaynu soo gudubno waajibaadkii aynu ciidiinu xusayno oo aanu maxayta ku qatimayno inaynu ku xafladayno tan kalena waxaa weeye inaan tabaruc aanu u samayno meeshii aan ka xafladayn lahayn waxaan ugu talagalnay inaan walaalahayna dhibaataysan ay Soomaaliyeed inaynu ku tabarucno meeshaanu ka xafladayn lahayn inaynu ayaga aan la tiiraanyoonno la qaybsanno dhibaatada iyo maxayta waxa haysta inaan uga qayb galno ayaan ugu talagalnay inaynu xafladayno ujeedadeena ma aha. السلام عليكم. وعليكم السلام. لما هو مهتمين بالوينها شرفت قيمها له كسوق على حفلة قاية هي قيمها بدل تركي سوق بالقابية يدل يرد الأب ومهتسيني وأنا مثل أباهي هاي خمسة مرات يدل يرد الصومالية martida sharafta leh inala joogto Turkiya iyo qolanka wixii ka soo qayb galay dadkaynu la soo dariskaynu la noolnahay aad baad u mahadsantihiin waa mid loo baahan yahay Soomaalida waxaan jecelahay inay midoobaan dhibaatada waddankeena ka taagan waad aragteen yaa loo kala xarin dadkii ajnabiga ahaaba ooyaya oo gubanaya kan dat jullie allemaal kunnen volgen van wat van mevrouw Hussein Hamza Hussein is verteld. Ze vertellen van 1 euro is al wat je kan geven. We hebben allemaal nu een intrek betaald van 20 euro, maar per dag geven we al meer dan dat uit. En hoe kan je slapen met een goed hart als je weet dat je broeders in land van herkomst aan het uithongeren zijn. En dat de generatie van kleine kinderen nu al aan het uitsterven is voordat ze al wat hebben bereikt om terug te doen voor het land. Want de Turkse gemeenschap heeft heel veel betekend voor de Somalische
slachtoffers in het land van herkomst. Hun premier-president was het eerste die naar Somalië was gegaan om het land onder aandacht te brengen van al die kinderen die aan het lijden zijn. Nog een applaus voor de Turkse ambassade, alsjeblieft. It's a great honor to be here tonight with the distinguished members of the Dutch Somalian community. Het is een eer dat hij hierbij aanwezig mag zijn. And I would like to mention our solidarity will last forever with Somali. It's coming from the bottom of our hearts. De solidariteit van de Turken voor de Somaliërs zal voor altijd zijn en het komt vanuit het diepste van hun hart. Turkish Prime Minister Recep Tayyip Erdogan and our Foreign Minister, together with our ministers and the delegation consisting of many people from Turkey, has visited Somali last month. Er is een delegatie vanuit de Turkse regering onder leiding van de Turkse president afgelopen maand naar Somalië gegaan. This visit was of not only political significance, but also it was very important for psychological reasons. It showed the world that Somali can be reachable, accessible, even at these times of one of the greatest humanitarian crisis in modern history. En de impact die de bezoek van de Turkse president had, was niet alleen politiek, maar ook psychologisch. Want de boodschap die het afgaf is dat Somalië bereikbaar is en dat Somalië geholpen kan worden. And gave an impetus to the efforts for the ongoing aid organizations throughout the world, not only in Turkey but throughout the world, for the famine and drought crisis going on in Somalia. And as last words, I would like to conclude with the words of a famous Turkish philosopher. En hij wil het afsluiten met de woorden van een Turkse filosoof, een welbekende Turkse filosoof. Deze cheque is afkomstig van de samenwerkende moslimhulporganisaties en bij elkaar alleen al hebben ze €51.000 samengebracht. En als klein gebaar van dank hebben we een belangrijke figuur uit onze eigen gemeenschap die de mooiste schilderijen hier voor ons heeft tentoongesteld. Twee woorden. Good evening, everybody. On behalf of our community in Netherlands, we request you to accept our flavor of flowers, and we don't forget the Turkish people, how they side by side standing in Somalia, and we remember the Prime Minister also he has been to Somalia, and he paid to the drought people more than €300 million. And now we say to you, you are our brothers. Thank you very much for your confidence. Ik ga verder met de introductie van onze volgende gast. Bloemen wat hij net heeft gekregen, heeft hij teruggegeven aan dat kleine meisje wat Koran aan het oplezen was. Migrantenconsortium. En ik ga even wat vertellen over het migrantenconsortium, heel kort, voordat ik Sam Pormes ga aankondigen. Het migrantenconsortium is een consortium dat bestaat uit 11 verschillende organisaties van migranten die ontwikkelingssamenwerking doen in het land van herkomst. In Ghana, Indonesië, Filipijnen, Somalië, noem het maar op. Ze zijn enorm actief. En Sam Pormes is trouwens ook heel interessant om te weten, de eerste buitenlandse senator in de Eerste Kamer. Dus als ik zo meteen om een applaus vraag,
dan wil ik een dubbel, driedubbel warm applaus, gewoon een heet applaus afgelopen, oké? Sampor met dames en heren. Alsjeblieft. Dank u wel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam nama sejahtera bagi kita semua. Dus ik zeg het even in mijn eigen taal. Ik ben oorspronkelijk, komen mijn ouders uit Indonesië vandaan. Maar het is dezelfde betekenis die jullie allemaal toekennen. Ik ben voorzitter van het Dutch Consortium Migrant Organizations. We houden ons bezig allemaal met ontwikkelingssamenwerking met het land van herkomst. Er zijn een paar dingen die ik eigenlijk kwijt wil. In de eerste plaats is het voor ons ook een historische gebeurtenis. Historisch omdat voor het eerst in de geschiedenis van migranten in Nederland, migranten met elkaar gaan voor één doel. Het ondersteunen van Somaliërs. Ja. En ik vind op zich is dat al een mijlpaal die een geweldig applaus verdient, omdat we het voor het eerst samen doen. En wij migranten doen het niet omdat wij rijk zijn. Wij doen dat samen omdat we het samen met elkaar beleven. Dat we het samen ook met elkaar verbonden voelen, zodat we het samen ook kunnen dragen. Het is een humanitaire ramp. Maar een groter humanitaire ramp is de wetenschap dat dit alles voorkomen had kunnen worden. Als het noorden, het rijke land, eerder had geluisterd naar stemmen uit het zuiden. Ik weet nog goed, 1,5 jaar geleden zat ik in een conferentie samen met Houlet. En hij zei, over een 1,5 jaar gaat het gebeuren. Een humanitaire ramp, omdat er niks gebeurt. Er worden geen maatregelen genomen, er worden geen preventieve maatregelen genomen om het te voorkomen. Het is niet alleen de 51.000 die de Turkse gemeenschap bij elkaar heeft gebracht. Er is ook een nieuw soort leiderschap in de humanitaire wereld binnen migranten. Willen we nu het woord geven omdat hij als het beste iets meer kan vertellen over Somali Global Emergency. Hij is van onze leeftijd zelf heel jong, maar toch echt gemotiveerd en Wadani in zijn hart. Dus bij deze wil ik echt een warme welkom, een hartelijke applaus die jullie net hebben geoefend allemaal voor Ahmed Issa. Goed verstaan? Assalamu alaikum. Ik wil eerst uitleggen wie is de Global Somali Response. Global Somali Response zijn een paar vrienden. Een jongen uit Engeland, Mohammed, Ahmed Farah uit Tilburg en Abdeslam Ato uit Amerika. Dus die jongens hebben zelf initiatief genomen. Ze hebben hun families, hun gezinnen, iedereen achtergelaten met als doel. Niet lang rust. Met als doel zeg maar een plekje zeg maar, in beeld te brengen in Somalië waar geen media aanwezig is, waar geen hulporganisaties komen, waar zeg maar, ja, het is hard om te zeggen, maar zeg maar in dorpen die aan het uitsterven zijn. En dat zijn onze eigen mensen. Soms in Kenia, maar dat zijn gewoon Somaliërs, maar soms over de grens in Somalië. Dus een dorpen waar niemand aanwezig is, om zo maar te zeggen. En ik kan nog een hele lang verhaal houden, maar ik laat jullie een film zien. Dan krijgen jullie zelf wel een impressie over hoe en wat er daar gaande is.